Al jaren komt taxichauffeur Martinez bij het zorgcentrum in Drachten. Ek joet is hij er gewoon weer bij. Maar toch is het krekt wat oors als oors. Ik heb voorheen voor de firma Unum uit Jarreveen rijden. En deze band die moet vervoerd worden, nou ik weer. Dus ik ben meegegaan naar Klomp. En hoe bevalt dat, wat nota? Nou, nee, en die, het is wel al hier hectisch, maar achter de schermen wordt er hard werken voor alles goed rennen te leren. Maar ja, in het begin zijn er altijd kinderziektes of dingen die net goed rennen. Voor een soort chauffeurs wie het lang net wist of ze jood weer aan het werk konden. En die onwissigheid wie er net al in bij de chauffeurs. De ouders zetten wel hun band in een taxi. En die wordt vervoerd terug in. En dat moet wel veilig en bekend wezen. En zeker bij mij, mijn autisme bijvoorbeeld. Die willen graag tot alle dagen hetzelfde. Maar elke dag hetzelfde, dat is het van jood aan het meer. Deze locatie ben ik dus al voor de eerste dag nou. Dus en het vervoer wat nou al hier last kwam is. Ik zit van een morgen ben ik voor het eerst weer aan het werk en ik heb nou deze rit gekregen, ja. Is het extra druk voor jou? Nou, het is wel te dwaan, maar het is al even, het is al even weer een beetje drukker erbij. Hè? Want het moet even weer opnieuw opstart worden, zeg maar. Voor mij weer deze baan er dan net was, nee. En dan weer in het taxi bij Wolters in ieder geval gebeurd. Netjes steende alle nieuwe gezichten gaat het beter als verwachten. Nou, zoals het hier gaat voor het Bijenhuis is het oké. Het is prima. Wie ben wel verrast dat het zo goed kan hier.